hebt ze Schenk metgenomen, hè? Hij is er. Ja, dit is een prachtig beeldje, gemaakt door een kunstenaar. Er staat ook netjes op aan wanneer het uitgereikt wordt. En ik zei, het is de 18e keer dat het uitgereikt wordt. Ik leeg, want toen heb ze er ook een gekregen. Ik heb ook een gekregen, Dus het is voor de 19e keer dat ja, het dat uitgereikt klopt. wordt. We lopen en vooruit. Ja, ja, dat mocht ze doen, want toen werd ze hem kreeg. Ja. En toen werd ze ook waarom dat er hem kreeg. Nou, we hebben dit jaar de jury, de artiestencomité, heeft dit jaar een accordeonist uitgezocht. Die zit sporen al jarenlang verdiend in de muziekwereld. Er is componist, hij schreef liedjes, er heeft verschillende grote orkesten al net gespeeld. Maar vooral zijn virtuoos accordeonspel heeft gemaakt dat heer dit jaar de Schenk krijgt. Dames en heren, maak ik een geweldig applaus voor Raymond de la Ruelle. Loop nog maar een stukje naar voren. Dit is hem. Raymond, het is me een grote eer om dik uit te reiken. En ik ben blij dat ik je moet de hand kan geven, want er is loodshoor. De Schenk 2017. Raymond de la Ruelle. Hij is er, alsjeblieft. Oh, geweldig. Applaus. En u had nog geen bier. Het is niet alleen een prachtige beeldje wat ze op de show opzetten. Mag ik... Kijk, ik kreeg er ook nog een cadeau bij. 444 €. Kijk, zomaar erbij. Dat en dan heb je kreeg er ook nog bloemen. Want zijn vrouw en de kinderen... Kom maar naar voren. Kom maar naar voren. Het hoort er allemaal bij. Ook de familie. De Schoenman. Schweerman, Mr. B. Schweerman, je bakken. Schweerman met... Mag ik de bloemen doen, hè? Alsjeblieft. Ik hoor dat Kerkrooi ook is. Gefeliciteerd. Raymond, van harte gefeliciteerd. De vrouw van dich, de Schweerman en de kinderen. Geweldig dat je erbij zit. Waar nog een grote eer. Maar volgens mij, Henk, kan er niet zomaar weg, hè? Vertel eens. Nou, er is maar één voorwaarde verbonden aan het accepteren van de Schenk. En dat hebben we ook gevraagd op de maandag op het Oktoberfeest. Du moest een liedje van Schenk spelen. En du moest ook een liedje Ik ben zo verliefd spelen. Zit dat in die accordeon? Het zit er wel in, maar ik heb het er nog niet richtig goed gekregen. Oké, dan is het vandaag een heel spannend moment. Zit de Schenk neer, gaat hij een accordeon pakken. Geef hem een mooie plekje voor aan, oké? Dank u wel. Dank u wel. Beppie, ja, hij kent geweldig goed accordeon spelen. Misschien kan je dan even de tekst helpen opzeggen of metzingen. Zal ik dadelijk een beetje met doen? Ja, het is begin met Schenkske hadden ze last Gaat je me nou met zingen? Oh ja. Oké, Raymond, eerst voor dich. Stuit eraan, Raymond, stuit eraan. Dit het in. Ik zou zeggen, pak dit de buurt. Dames en heren, Raymond de la Ruelle en een prachtige Schenkgrafnummer. Ik ben zo verliefd. In het last aan de hitte, daarom zat hij zich aan het buffet. Daar kwam Maria neben hem zitten en hij zag, kom kind, drinkt hij het niet. Ze zag ja en ze knipperde even, werd haar ogen zo zwart als de nacht. Toen begon zich dat Schenkske te beven en hij zag dat had hij. Kom op, niet op laat huren. Helder. Als ik niet zing, ben ik beleid door ik leef. Ik ben, en nog een keer. Ik ben zo verliefd. Laat huren. Ik leef, ik ben zo verliefd. Jaren later kwam ze
gestegen en zijn Maria levens in hand. Zat wel kindertjessparen gekregen en zijn hart stond nog altijd in brand. Want zijn Maria bleef nog een loeren, met de ogen zo zwart als de nacht. Dan begint hij weer over zijn toeren, en ze sterk gestegen op grond. Ik ben zo verliefd. Natuurlijk. Hartstikke verliefd. En ziet die zee.